zijn net jaren hier als Joert voor de eerst. Dus de meesten die zo moeten aanwijzen of zo. Achteruit hebben we wat water eroverheen gegooid. Want ja, de sneeuw en de Hurdemien van Vliegen weken, dat had net goed in. Ja, we hebben nu een 12 centimeter ijslaag ongeveer. Dus nou, dat maakt al die blijven. Echt ouderwetse Friese doorlopers. Ja, Friese doorlopers. Ja, die lijnen nog op een zouder. Dat ik zal ze eraan hellen. Het is er nou waar voor. Ja, nou ja, het is wat bobbelig van de sneeuw. Maar ja, dat maakt het de pret net minder uiteindelijk.